Ze zegt sorry. Ik zei sorry. Waarom? Ja. Waarom? Ja, omdat we stonden naast elkaar en ik had Suus de hand vast. En je staat allebei en je hoopt zo graag dat ze jouw naam roepen. Dat ze jouw naam zeggen. Dus je kent dat gevoel zo goed van elkaar. Ik schrok ontzettend, want ik dacht echt dat het Suus ging worden. Ik dacht in de afgelopen weken, de laatste weken, dacht ik echt van... ja, Suus is daar zo geknipt voor. En zo het type voor die rol van Evita. Dat ik echt dacht dat ze Suzanne gingen zeggen, maar... Toen zeiden ze Brigitte en ik voelde haar ook zo in mijn hand knijpen. Dus toen dacht ik, oh, sorry, ja. Het scharminkelige meisje, is dat iets hoe zou je daaraan kunnen werken dan? Wat stoppen met eten en niet meer onder de zonnebank. Nee, maar het is toch niet... Platte schoenen? Ja. Platte schoenen, ja. Ik droeg altijd 10 centimeter hakken bij die shows. Dus ik leek al heel wat groter dan dat ik eigenlijk ben. Het kost ons niet eens zoveel moeite om een van de hoofdrollen die je al gespeeld hebt... in een film, om daar een leuk fragment van te vinden. Oh my god. Oh, sorry. Ik heb je in de wachten gezien. Hoe oud was je daar? 18. Oh, dus het mocht net. Het mocht nog net, ja. Afgelopen week waren jullie met een aantal Dutchbatters terug naar Srebrenica. Waar is dat idee vandaan gekomen? Het idee leefde onder andere bij mij en na wat ik later vernam, ook bij andere Dutchbatters, leefde die wens al heel lang. Als ik over mij persoonlijk spreek, is er op het moment dat ik de enclave verlaten heb, altijd de wens geweest om terug te keren. Het heeft tot op de dag van vandaag iedere dag mijn leven beheerst. Hoe? In het begin heel heftig door nachtmerries, vervolgingswaan, vreselijke schuldgevoelens waar je mee moet kampen, de hulpeloosheid die je gevoeld hebt, die je niet kwijtraakt. En dat kwam terug. En vooral in mijn droom was ik ook degene die daarna heeft staan kijken. En niks heeft gedaan. Was je er destijds ook letterlijk bij toen Mladic daar kwam met zijn troepen? Ja. Je hebt hem gezien, bij wijze van spreken, Mladic. Ik heb oog in oog met hem gestaan, ja. Igrali, pjevali i slavili posle pokolja naše djece. Zajedno sa četnicima Mladićem, Karadžićem i vojskom iz Srbije. Izgubila sam svoga sina od 25 godina. Jedino imam ovu sliku kad mi je 8. razred bio školi. Laten zijn, zij en ook wij. Doordat eigenlijk de hele wereld toekijkt en niemand iets doet. Er had al zo lang van tevoren ingegrepen kunnen worden, wat gewoon niet gedaan is. En dat is op dat moment onbegrijpelijk. Ik heb geen feest lopen vieren. Er zijn misschien een aantal mensen geweest die in beeld geweest zijn. Ook hun situatie is voor mij heel begrijpelijk. Dat je eindelijk denkt van, ik heb het overleefd. Want ook bij ons allen was de vrees dat we niet eens thuis zouden komen. En daarbij, de berichten hebben wij ook later pas gekregen. Wat er daadwerkelijk gebeurd is met die mannen. Wij waren allemaal in de veronderstelling. Ons is verzekerd door de Serven dat de mensen veilig naar toeslaan gebracht zouden worden. En wij hebben pas achteraf in Zagreb te horen gekregen, de volgende dag, wat er uiteindelijk daadwerkelijk gebeurd was met die mensen. Maar wat ook op dat moment niet gefilmd is in Zagreb, is ik en ook andere collega's, vele andere collega's die diep in de put zitten, die zo graag nog wat hadden gedaan. Ik voelde me daar weggerukt. Ik wil niet weg. Ik wil mee, ik wil kijken, ik wil iets doen, ik wil aanwezig zijn. En ik voelde me weggerukt. Gewoon, er wordt een beslissing genomen en je moet. Wat is nou een dierbaar ding waarvan jij denkt, dat past nou bij mij als Michael Bogert, de wielrenner? Ja, laatst was ik in de uitzending en toen zag ik mijn eerste fietsje daar staan. Dus toen dacht ik eigenlijk van, shit, ze hebben mijn eerste fietsje gaan ze hier in het museum zetten. Dus dat vond ik heel erg als die daar zou komen te staan. Als hij daar zou blijven? Ja, dus toen kwam ik er wel achter dat dat me heel dierbaar is. Omdat ik ook het leuk vind om die weer door te geven aan mijn zoontje. Maar zit er iets in de genen van Ik denk het haast, ja. Maar het is meer omdat wij veel kijken. Ja, de manier waarop die fietst. Hij is de eerste uit zijn klasje die zonder zijwieltjes fietst. Als die fietst nu, ja, dan gaat hij staan en dan... Zo druk? Ja, je kunt als kleine Bogert niet met zijwieltjes aankomen. Ja, als je 5, 6 uur traint, dan ben je gewoon kapot. En fietsen is geen natuurlijke beweging. Lopen is natuurlijk, maar fietsen niet. Dus het is niet goed voor je rug, niet goed voor je knieën. Word jij nu ploegleider?
Nee, nooit. Waarom niet? Nu nog niet. Nou ja, dat lijkt me niks om... Lekker in die auto. 6, 7 jaar, heerlijk. Beetje Om de roepen, 6, 7 harder. te rijden, nee, dat lijkt me helemaal niks. Dat ga ik niet doen. Nu nog niet in ieder geval. Geen carrière in die richting? Nee. Ik zou het wel leuk vinden om met jonge renners nog een beetje op te trekken en ze wel een beetje te